ik kom uit het werkwij, uit Bjemrooy vakwij. Daar ben ik uitrekken met een bedrijfsongelukje. Een stukje hout in de separator eeuwen en dat koer wel. Maar nou ja, goed, die stuk hout draait om. Door de genoeg kracht dat er in die rollen pakt wordt. En die klapt op mijn tongen. Die is helemaal ontspannen. Nou ja, dan zit ik thuis. En ja, je mag er wat. En toen kwam ik dus op het idee om zwerfvuil, alles wat de meesten hun onerger is, zeg maar. Rond de fietspaden en rond natuurgebieden en dat soort woord, om dat skin te houden. Ga je nog een smarrig hoekje hier en dan heet je verder. Misschien wel even hinnen. Nee jongen, heel veel buis jongen. Hey Pep. Hey, Hey Jochie. Maar hij had de boel wat skeren. hij hoort de boel eens kennen, ja. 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 Dat vind ik wel heel bijzonder. Dat die man dat samen rijden door. Hij is fanatiek, hè? Hij is heel fanatiek, bloedfanatiek. Ja. Ik zie je alles op. Dus het is net alleen wat krijgt niet ongeveer door van de auto leidt, maar ik krijg verder. Hij is alle dagen op het terrein. Hek een ergernis, deze ding. Dat is een hele grote ergernis. Dat is hondenstront. En dat doen ze in een poetsje. Hartstikke mooi, maar dan wordt het poetsje voortgooid. Dan kan je beter gewoon schieten laten, hè? Als je de... Oh, die liet zo rommel, maar... Dat wil net zo goed pakken met dat ding. Maar dan praat ik een beetje niet zelf zo nou en dan, hè? Dat was net weten hoe vaak. Dat doe ik al jaren. Dat doe ik echt weer, dat doe ik al jaren. Dat is dat is bij Frisia kwam op een kwekerij. Altijd alleen nog op paard. Altijd alleen nog in de coniferen. Ja, op een gegeven moment dan begin je wel in jezelf te praten. Fantaseer ik een heel protte. Bij hoe dan? Ja, wij net hoor. Een superman ben ik en ik ga mijn eigen bedrijf. Het is jammer dat het net betalen wordt, maar ja. Dat is wel heel mooi voor die West. Ja, maar aan de ene kant wel, aan de andere kant ik weer net. Want Dat net. nou, als je bij de gemeente bent en de vist op zo'n autootje, de gemeente die gaat tot een bepaalde grens. En dan zit ik bij die begot mee, dan zit ik met heel veel plakken zit ik ermee. Ik mij van de gemeente mocht ik net verder oproemen tot, nou ja, tussen dieken. Verder wordt die dik is net meer van de gemeente, het is van de provincie. Oh. En dan zeggen ze bij de provincie zelf weer wat ze meer opnoemen. Ja. En dat is het mij. En nou ga ik dus, nou roem ik gewoon alles op, alles wat ik kom. Maakt het niks uit welk gebied dat ik zeg. En als het nou Superman wist, wat zoest dan doen? Dan het allereerste, ik weet het net, dat weet ik net precies zeker, maar ik ga altijd wel van doel gaan om alle walvisvangers, schepen, alle naar de boom te zakken. Maar het is maar een natuurlijke klif van. Alle walvisboten naar de boom. Alle ja. Dat is de enige manier om ze te stoppen. Want ze gaan ook om terug. Krijg zolang het er net niet meer roer is. Dus dan is toch geen genade? Dat mag net gebruiken. Ja, die mensen die mogen al even leven, dat is het probleem net. Die mensen hoeven niet die op die boot zit, maar als die boten voort binnen, ja, dan houdt het automatisch op. Dat is makkelijker, nou. Dan kun je het net meer gewoon vangen. Ik ga varen hoor en ja, dan droomde ik er gewoon over. Dat ik gewoon de lier achter van die boot afbruts en dan gewoon het kanaal in de andere. Bruts ik gewoon de lier eraf. Kun je hem net naar binnen lopen. Ja, ik fantaseer al jaren, dat weet ik iedereen joh. Nou, maar ze geven eens niet. Goeie!
Wou je ook even binnenkijken? Ik heb Goeie. net de sleutel gekregen. Goeiedag. Nou ja, dat is zo en ben. Ja toch? Ja. Nou, kom maar in. Zie, ze komen wel voor jou. De sleutel, ja, natuurlijk joh. Jij komt niet te wonen. Voor de camera erbij. Jij komt hier te wonen. Ja, een goede dikke kop erin. Goeie. Goeie. Wat ben je in mond aan? Nou, Zo, we hebben heel trekkers ook gekregen, dus ik zal proberen om het spul wat binnen te krijgen. Misschien een maatje in verder, hè? Ha. Moet wat gebeuren. Dus dat wanden. Dus dat zit je wijn. Ik ben hier bij, ja. En waarom komt het nou hier hè, te wijn? Omdat ik in de scheiding was met een vrouw. Ha. Dus, zat wanden. Ik krijg een man bij mijn broer in zitten en nu kom ik hier erbij. En hoe lang ben je trouwd geweest? Ik denk augustus weer 22 hier. Dus ja, heel skoft. Ja. Nou ja, hoe komt je, hè? Ja. Je ziet je net op een gegeven moment dan is het gebeurd. En dan wil het niet meer. Ja. En dan moet je een plekje hebben. Ja. Dat hakt er wel in, denk ik. Dat hakt er behoorlijk in, ja. Ja, behoorlijk. Ja, heel erg. Ja, dat rekken die zelf verschrikkelijk, dat hij is net heel in de gaten. Dat is geestelijk krijgt er een behoorlijke tik van. En dan zit ze nog midden in de strijd tussen. Nou nog? Natuurlijk, dan is het al scheiden, dus ik bedoel, maar die advocaten werken het helemaal net uit elkaar. Dus, Nee, ja. dan heeft een protte romslomp van. Dus. Maar nou, ik echt ruzie met een vrouw of valt het daar? Of, Nou? Ja. Nee, eigenlijk geen contact meer, zo. Nee, zo. Nee, zeg je dat? Zo? Ja. En nou, dus hier. Ja, dan kom ik hier erbij. Ja. Zo? Dus jou vind ik mooi? ja, ik vind het voor hem vind ik het prachtig, klaar. Ja. Ja, het is toch niks moois dan dat je weer op je eigen plek een nieuwe start kan maken. Ja, dat is Ja, het. dat is ook zo. Klaar. Daarom. Schitterend. Ik ben een wiesman. Dus dat klinkt wel optimistisch. Ik ben zeer optimistisch, ja. Ja. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik trek oude los, oude zeren. Als je een les na je week erin zetten, erop pakken. Ja, hè? Ja, zeker. Giet gebeuren. Vol frisse moed. Vol frisse moed.